Wat is de plaats van de pijl aan? Ja, dat is het aangrijpingspunt, daar waar de pijl start. Een heel klein pijl op de bovenste, hè, je hebt kort zaak. Wat geeft de lengte van de pijl aan? De lengte, de grootte van de kracht die daar bij brengt. En wat wordt de nettoekracht? Versnelling? Nee, niet echt. Nee, hier een andere naam voor een nettoekracht. Eigenlijk is dat de vervangingskracht van alle krachten. Dus weer op te schrijven, vervangingskracht. Je weet wat daar in wordt aan staan. Dus kunnen we bijvoorbeeld wel eens resulterende kracht. Dus dat doet de vervangingskracht van alle krachten. Zo groot is het. Want hier een bal hebben. Een bal, een voetbalbal, tennisbal, voetbal, maar je hebt. Daar werkt de swingkracht. Eentje naar boven, eentje naar rechts.